onze lieftallige truck waarmee we altijd onze auto's ophalen is helaas gestolen. In de nacht van Sneun op Snijn is een zwarte Mercedes-Benz Sprinter van autobedrijf Feitsma op bedrijventerrein De Zoom in Zuisterveen stellen. Daan Miedema van het bedrijf ried Snijndemorgen toevallig in de buurt en hoe dat doet dat er wat aan de hand weer. Toen zag ik dat het hek open was, terwijl ik die zelf die avond of die middag nog had afgesloten. Toen zag ik dat het slot ervan was doorgeslepen. En hoef je alleen omhoog te kijken en dan zie je dat de truck weg is. Ik de bijbejerende aanhanger wat stellen, maar die weer gauw ter jochte. De aanhanger van onze truck is in diezelfde avond nog teruggevonden. Is gesignaliseerd door een collega-autobedrijf. Die zagen dat er iets niet goed was. Hè? Een Nederlands kenteken op de aanhanger. Die werd bevestigd op een vrachtwagen van een truck met een Pools kenteken. Dat klopt niet helemaal. Die is er toen naartoe gegaan. Ze zijn gevlucht en heeft hij de aanhanger meegenomen. Die staat nu gelukkig veilig in Oosterwolde. Kunnen we die later ophalen. Omdat de truck nog maar 2 mannen in het bezit van het autobedrijf wie, hingen ze nog net in de gelegenheid geweest om een GPS-systeem te installeren. Het is dan ook afwachtje of ze de truck waarom in bezit krijgen. Ja, dat hopen we natuurlijk wel. Ik ben wel bang dat dat niet het geval zou zijn. Zo'n auto is gewoon snel de grens over en ik denk dat hij nu al wel in Polen zou zijn. De dierder is wel fastlijn op camera. Klopt, ja, om 1:35 stipt 's nachts hebben we de eerste beelden. Bewegende beelden gezien. Hè. Dan zag je de man vanuit de weg voor ons showroom aankomen rennen. Is hij toen tussen 2 auto's gaan zitten, heeft zijn tas opengemaakt, slijptol gepakt, naar het hek gerend. Zo het slot doorgeslepen, poort opengegleden en toen is hij naar de truck gerend. En op een of andere manier wist hij de truck te openen. Een soort van sleutel, terwijl wij beide sleutels zelf hebben. Heeft hij de truck gestart en binnen 2 minuten was hij gewoon weg. Ja. Dit lijkt niet op iemand die dit voor het eerst deed? Nee, absoluut niet. Dit is duidelijk georganiseerd. Het autobedrijf roept mensen op die wat vertocht jongen hadden te melden bij Harren of de politie.